Op het Ameland wordt een speciale bijensoort kweekt die het vervierd wordt over de hele wereld. Bijzonder aan dit bijenvolk is dat je ze bijgelijk zonder speciale imkerskleren houden kunnen. De Buckfastbij is het levenswerk van de monnik Karel Keerle van de Buckfastabdij uit Engeland. 60 jaar had er werken aan de perfecte bij. En nu wordt zijn werk teruggezet op 5 eilanden in de wereld. En het Ameland is er één van. Dan ging je dus overal op een gegeven moment naar Kenia, naar Griekenland, naar Finland. En overal ging hij heen, de Balkan, en hij ging overal heen om de eigenschappen, wat hij graag wou, om in één bij te stoppen, in één koningin te stoppen. Dan komt het moment dat hij slechter te been wordt en hij wordt fysiek zo slecht. Hij ging 5 mensen benaderen in West-Europa waarvan hij dacht, die hebben een eiland ter beschikking. Die 5 licentiehouders hebben de opdracht van broeder Adam eigenlijk meegekregen en de wens om dat veilig te stellen. Een eiland als Ameland is heel geschikt. Andere bijensoorten vliegen net naar het Ameland, want ze kunnen net goed hoe het soort zeewetter. Zo wordt er net peerd met de buckfastbijen en kan de soort beschermen blijven. Waar broeder Adam eerst 16 jaar aan heeft gewerkt om dit ras te creëren. Het is een hybride, hè? Hij creëert een ras. Dan heb ik daar nog een 20 jaar achteraan gegooid. Dan zou je dus dat ras teniet doen. Dan haal je die eigenschappen gooi in één keer weg waar jaren aan heeft gewerkt. De koninginnen binnen de Aruneman kweekt en worden nu in Lietse dwaskes hoe de hele wereld verstuurd. Gewoon in sluiven met luchtgotten. Dat weer voor Kienstra wel even wennen. Ja, dat is gevoelig. Als bijenhouder zijnde dan, dat ligt gevoelig. Ja, verstuurt zijn eigen ben net in een doorsnij. Nee, dat is het laatste wat je wilt. Dat is, nee.